Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Juf Roos, kun je... Ja? Kun je de deur even open doen? Ja, natuurlijk. Oh, wat heb jij meegenomen? Mag ik aan u voorstellen mijn nieuwe vissen? Wauw! Mooi zijn ze, hè? Ja. Ik heb ze van mijn opa gekregen. Hebben ze al een naam? Mm-hmm. Ja, kijk, die kleine daar, die heet Roos. En die grote is Gijs. Hallo, vis Roos en vis Gijs. Wat leuk jullie te ontmoeten. Ik zou wel een vis willen zijn, juf Roos. De hele dag zwemmen, constant koprollen maken onder water. Oh. Zullen wij onder water gaan wonen, juf Roos? Dat gaat toch helemaal niet, Gijs? Wij zijn toch geen vissen? Nee, maar ik kan echt wel echt superlang onder water blijven. Hè? Ik kan echt wel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 seconden onder water blijven, hoor. Maar vissen kunnen veel langer onder water blijven, Gijs. Want die kunnen onder water ademen. Oh. Met hun kieuwen, die zitten hier. Oh, ja. En ze hebben speciale ogen waarmee ze onder water kunnen kijken. Wat? En ze hebben geen armen, zoals wij, maar vinnen. En daar kunnen ze heel snel mee zwemmen. Onder water ademen? Mm-hmm. En vinnen om mee te zwemmen? Ja! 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 Gijs? Gijs! Wat ga je doen? Gijs? Gijs! Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte duiker geworden! Wauw, een echte duiker! Een echte duiker, juf Roos. Kijk, met deze flippers kan ik heel goed zwemmen. En met deze fles hier kan ik onder water ademen. En met deze bril kan ik onder water kijken. Okidoki, juf Roos, ik ben er helemaal klaar voor. Zullen we dan maar gaan duiken? Duiken, Gijs? Gaan jullie mee naar het water? Kom. Wauw! Kijk, juf Roos, daar zwemt een moedervis met haar kleine visjes. Pas op dat je niet nat wordt, juf Roos. Ik ken nog wel een leuk liedje over kleine visjes. Zingen jullie mee? Drie kleine visjes die zwommen naar de zee. Moeder zei, ik ga niet mee. Ik blijf lekker in die oude boerensloot. Want in de zee zwemmen haaien en die bijten je blub, blub. Want in de zee zwemmen haaien en die bijten je blub, blub, blubbedie blub, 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 blubbedie blub. Eén klein visje zwom naar de zee. Moeder zei, ik ga niet mee. Ik blijf lekker in die oude boerensloot. Want in de zee daar zwemmen haaien en die zijn heel groot. Blub, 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 blubberie, blub, blub,
blup, blup, blubberie. Vind jij zwemmen ook zo leuk? Net als Gijs? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Allemaal zwaaien. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Juf Roos. Gijs! Jij mag mij niet meer zo laten schrikken. Nee, dat mag inderdaad niet. Sorry, juf Roos. Hey, waar ben jij naartoe geweest? Ik ben naar de dierentuin geweest. En dat was echt zo ontzettend gaaf, juf Roos. Gijs. En kijk eens, een echte plattegrond van de dierentuin. Wauw, echt? Een echte. En dat is dus heel erg handig, hè? Want dan weet je dus precies waar alle dieren wonen en hoe je moet lopen. Kijk, als je binnenkomt, kom je eerst bij de krokodillen. Dan ga je naar rechts en naar de leeuwen. Dan zijn de tijgers. Naar links kangaroes. En dan verder links de pinguïns. Pinguïns. Ja. Wat heb jij veel dieren gezien, Gijs? Ja, dat klopt. Ja. Zo. Ja. Maar er zijn toch nog veel meer dieren op de wereld. Ja, natuurlijk, Gijs. Maar die passen toch niet allemaal in de dierentuin? Nee, dat past nooit, nee. Maar waar wonen die dan? Nou, die leven in het wild. In het wild? Ja, Gijs. In het bos of in het oerwoud. Wist jij dat een oerwoud eigenlijk ook een soort bos is, maar dan heel groot? En heel ver weg in Afrika of in Zuid-Amerika? En dat staat vol met tropische planten en wilde dieren. Tropische planten en wilde dieren? Wow, in Afrika of Amerika. Ja. Ja! Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Gijs? Ja, ja. Gijs? Gijs, wat ga je doen? Gijs? Hey, Gijs, wat doe je daar? Gijs? Hoppa, kijk eens, juf Roos. Ik ben een echte ranger geworden. Wauw, een echte ranger. Een echte ranger, vrouw Roos. En ik bescherm het oerwoud. En met mijn verkijker hou ik alle planten en dieren heel goed in de gaten. Zullen we de dieren dan maar gaan zoeken? Natuurlijk. Gaan jullie ook mee? Kom. We moeten heel zachtjes doen, je Roos. Anders jagen we de wilde dieren weg. Guck mal, dat zijn de olifanten. Oh, wat gaaf, Ranger Gijs. Oh, ik weet nog wel een leuk liedje over een olifantje. Zingen jullie mee? Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Anders raak je de weg nog kwijt en dan heb je straks nog spijt. Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Olifantje in de zee, ga je nog eens met mij mee? Spetter, spatter, spetter, spat, en dan word je lekker nat. Olifantje in de zee, ga je nog eens met mij mee? Olifantje in de wei, wat kijk jij ontzettend blij. Tussen
Willen jullie ook een echte ranger zijn? Net als Gijs? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Wat ik nou vind. Mijn oude mondharmonica. Even kijken of ik nog kan. Hey, Gijs. Juf Roos, moet je kijken wat ik gevonden heb in de schuur. Even wachten hoor. Dit is een erg lang touw. Ja, zeker. Ik heb echt nog nooit zo'n lang springtouw gezien, Juf Roos. Oh, maar Gijs, dat is geen springtouw. Dat is een lasso. Lasso? Ja. Oh, vet. Weet je wel wat een lasso is? Nee. Nou, een lasso, daar kun je wilde dieren mee vangen. Wilde dieren? Ja. In het Wilde Westen bijvoorbeeld, daar lopen de koeien gewoon los rond. Wow. Ja. En hoe doe je dat dan? Nou, dan zitten ze op hun paard en dan zwaaien ze de lasso zo in de rondte. En dan gooien ze die naar een koe en dan kunnen ze er vangen. Wow, gewoon vangen, zo. Ja. Gewoon vanaf een paard met een lasso. Ja. In het Wilde Westen. Mm-hmm. Ja. Oh, Gijs. Gijs? Gijs, wat ga je nou doen? Gijs? Kijk eens, Juffrouw, ik ben een echte cowboy geworden. Wauw, Gijs, een echte cowboy. Yeah, Juffrouw, a cowboy. Ik woon in het Wilde Westen. Yeehaw! En ik rijd elke dag op mijn paard. En dan vang ik wilde dieren met mijn lasso. Ik denk dat jij wel wil weten hoe ik dat doe. Okay. Nou, dat wil ik zeker, cowboy Gijs. Gaan jullie mee naar het Wilde Westen? Kom. Wow. Yeehaw! Welcome in het Wilde Westen, Juf Roos. Dit is mijn paard, Billy Bob. Hey, Billy Bob. Ik ken nog wel een leuk liedje over een cowboy. Zingen jullie mee? Come on, Billy Bob. Yeah. Ik ken een cowboy uit het westen en die komt hiep hoi. Ik ken een cowboy uit het westen en die komt hiep hoi. Een cowboy uit het westen en die komt hiep hoi. Zing ik aja, jippie, jippie, jee, hiep hoi. Zing ik aja, jippie, jippie, jee, hiep hoi. Zing ik aja, jippie, aja, jippie, jippie, jee, hiep hoi. Er is een koe ontsnapt, Juf Roos. En hij zwaait met zijn lasso als hij komt, woesh, woesh. En hij zwaait met zijn lasso als hij komt, woesh, woesh. Zwaait met zijn lasso, zwaait met zijn lasso als hij komt. Woesh, woesh, zing ik aja, jippie, jippie, jee, hiep, hoi. Zing ik aja, jippie, jippie, jee, hiep, hoi. Zing ik aja, jippie, aja, jippie, aja, jippie, jippie, jee, hiep, hoi. Bravo, cowboy Gijs. Woesh, woesh, woesh,
woes, woes. Ik vond het echt superleuk in het Wilde Westen, juffrouw. Ja, en Gijs. Hebben jullie ook wel eens een echte cowboy gezien? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Dag, juf Roos. La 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 la. Rap. Rappapai. Gijs, wat is er met je aan de hand? Je kijkt zo sip. Ik verveel me zo, juf Roos. Ik weet gewoon niet wat ik moet doen. Verveel je? Dat kunnen we toch heel makkelijk oplossen? Wat dacht jij van tekenen? Nee. Voetballen buiten? Nee. Samen een liedje spelen op de gitaar? Nee, nee, dat is het niet. Een hut bouwen? Nee. Weet jij wat ik gisteren gedaan heb? Ik ben met de bus naar tante Jans geweest en dat was heel leuk. Ik mocht eerst een kaartje kopen, zo, bij de buschauffeur. En toen mocht ik op het stopknopje drukken. Met de bus? Met de bus. Ja. Ik weet het. Gijs! Gijs, wat ga je doen? Gijs! Gijs! Hé, hey, Gijs! Tada! Wauw, een buschauffeur op bezoek. Een echte buschauffeur op bezoek. Maar dan moeten we natuurlijk ook een bus hebben. Ik weet ook nog een heel leuk liedje over een bus. Zingen jullie mee? Dag mevrouw, wilt u met de bus meerijden? Graag, buschauffeur. Stapt u maar in. De wielen van de bus gaan rond en rond, rond en rond, rond en rond. De wielen van de bus gaan rond en rond, als de bus gaat rijden. De deuren van de bus gaan open en dicht, open en dicht, open en dicht. De deuren van de bus gaan open en dicht, als de bus gaat rijden. De lichten van de bus gaan aan en uit, aan en uit, aan en uit. De lichten van de bus gaan aan en uit, als de bus gaat rijden. De wissers van de bus gaan heen en weer, heen en weer, heen en weer. De wissers van de bus gaan heen en weer, als de bus gaat rijden. De buschauffeur zegt dag, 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 dag. De buschauffeur zegt dag, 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 als de bus gaat rijden. Als de bus gaat rijden. Dat was leuk. Ga jij ook wel eens met de bus? Zing dan volgende keer het liedje en misschien zingt de buschauffeur wel met je mee. Dag allemaal, tot de volgende keer.
Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Juf Roos! Juf Roos! Oh, Gijs! Juf Roos! Oh! Gijs! Er is iets mis, Juf Roos! Wat is er aan de hand? Er is iets helemaal mis. Met jou? Nee, nee. Met je fiets? Is je band lek? Nee. Boven? Ja. Daar, is er iets met de molen? Hè? Ja, er is iets mis met de molen. Ik keek net uit het raam. En toen zag ik het en ik ben meteen als een speer hierheen gerend. Maar de wieken van de molen die draaien niet meer. Waait het buiten, Gijs? Ja, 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 ja. Dat is gek. Ja, toch? Wist je dat de wieken van de molen draaien op de wind? Als het heel hard waait, dan draaien ze heel snel. En als het zachtjes waait, dan draaien ze heel langzaam. Ja, juffrouw, dat weet ik wel. Maar het waait nu echt superhard. En de wieken die draaien niet. Dat is heel erg vreemd. Ja. Daar moeten we iemand naar laten kijken. Iemand die heel handig is en die niet bang is om op een ladder te staan. Iemand die heel handig is en iemand die niet bang is om op een ladder te staan. Ja. Ja, ja. Ja. Oh, ja! Ja, ja, ja! Ja, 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 ja. Gijs? Ja. Gijs? Gijs? Ja. Waar ga je heen? Gijs? Gijs? Wat ga je doen? Gijs? Gijs? Kijk eens, Roos. Ik ben een echte timmerman geworden. Wauw, een echte timmerman? Dat is stoer. Een echte timmerman, mevrouwtje. Zeker weten, met een gele helm op mijn hoofd en een riem met allemaal gereedschap. Kijk, hiermee kan ik bijvoorbeeld timmeren. En hiermee kan ik sleutelen, zeker weten. En hiermee kan ik meten. Kun jij ook wel even opmeten, hoor. Zal ik jou even opmeten? Kijk eens even. Hoppa, nou, dat ziet er allemaal picobello top, fijn inderdaad. Mevrouwtje? Nou, jij ziet er heel handig uit, timmerman Gijs. Zullen we de molen dan maar gaan maken? Goed idee, zeker. Gaan jullie mee? Ah. Ah, juffie. Nou, ik heb wel een flauw idee wat er in de hand is, hoor. Er zijn gewoon een paar dingetjes die moet ik even vastsleutelen en dan gaat hij weer zo'n zonnetje, hoor. Wat fijn, timmerman Gijs. Dank je wel. Tuurlijk. Geen probleem, hè. Oh, ik ken nog wel een leuk liedje over een molen. Zingen jullie mee? Zo gaat de molen, de molen, de molen. Zo gaat de molen, de molen. Zo gaan de wieken, de wieken, de wieken. Zo gaan de wieken, de wieken. Zo gaan de handjes, de handjes, de handjes. Zo gaan de handjes, de handjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes, de voetjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes. Ah, oké, juffrouw, ze zijn een paar kleine complicaties opgetreden. Maar ik ga het voor je fixen, juffie. Zo gaat de molen, de molen, de molen. Zo gaat de molen. De handjes, de handjes, zo gaan de handjes, de handjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes, de voetjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes. Ah! Oh! Gijs! Gijs, ga!
Gijs. Oh. Hangt hij zo mooi, juffroos? Super, Gijs. Heel erg mooi. Oh, en als jullie de volgende keer een molen zien, zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Wat vinden jullie van mijn vogelhuisje? Mooi, hè? Juf Roos! Hey, Gijs! Juf Roos, weet jij misschien hoe laat het is? Ik wel. Het is 3:00. Kijk eens wat ik heb. Wauw! Wat een mooie klok. Ja, hè? Die heb ik dus van mijn opa gekregen, want die is namelijk klokkenverzamelaar. Die heeft allemaal soorten klokken. Grote klokken, kleine klokken, witte klokken, oranje klokken, zwarte klokken, bruine klokken, alle soorten klokken. En deze klok mocht ik lenen. En omdat jij hem ook zo mooi vindt, mag jij hem ook even lenen. Ik? Ja. Oh, wat lief. Zal ik hem gelijk even ophangen? Ja. Oh, wauw. Kijk, dit is een goede plek. Oh ja. Heel mooi. En wist jij, Gijs, dat dit een koekoeksklok is? Nee. Ja, elk uur als hij slaat, komt er een vogeltje uit. Wat? En die doet dan koekoek. Echt? Ja. Het komt er een vogel uit die klok? Ja. Wauw. Vet! Oh man, ik heb zo'n coole opa, juf Roos. Mm-hmm. Ik wil net zo worden als mijn opa. Oh, dat kan nog, Gijs. Maar dan moet je wel nog heel even wachten. Oh, dat is goed. 1 verjaardag? Nou... 10 verjaardagen. Opa wordt je niet zomaar grijs. Nee. Eerst krijg je grijze haren. Mm-hmm. En misschien wel een bril. Grijze haren en een bril. Ja! Ja, ja, ja! Ja! Gijs? Ja, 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 ja! Gijs? Ja. Gijs! Gijs! Gijs? Vangen! Gijs! Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte opa geworden! Wauw, Gijs! Een echte opa! Ja, juf Roos! Een echte opa! Ja! Kijk, met deze stok hier kan ik weer een beetje lopen. En ik heb ook hier een bril. En daarmee kan ik weer zien. Ik ben enorm... Oud? Oud. Oud. Oud, ja. Ik ben enorm oud. Juf Roos, wil jij misschien mijn huisje zien? Nou, graag. Ik wil wel zien waar u woont. Oké. Okay. Gaan jullie ook mee naar het huisje van opa Gijs? Dag, opa Gijs. Oh, ik ken nog wel een leuk liedje over een opa in zijn huisje. Zingen jullie mee? Opa Bakkebaard heeft een huisje. In dat huisje, daar is het goed. Opa Bakkebaard is aan het werken. En weet jij wel wat hij doet? Hij veegt de vloer met een bezem, met een bezem. Hij veegt. Zo veegt hij de vloer. Opa Bakkebaard heeft een huisje. In dat huisje, daar is het goed. Opa Bakkebaard is aan het werken. En weet jij wel wat hij doet? Hij snijdt zijn brood met een zakmes, met een zakmes. Hij snijdt zijn brood. Zo snijdt hij zijn brood. Opa Bakkebaard heeft een huisje. In dat huisje, daar is het goed.
opa Bakkebaard is aan het werken. En weet jij wel wat hij doet? Hij naait zijn broek met een spijker, met een spijker. Hij naait zijn broek, zo naait hij zijn broek. Ja, juffrouw, zag je dat? Dat was de vogel. Ja. Oh man, wat heb ik toch een coole opa, hè? Ik ga vanavond weer naar hem toe om hem te bedanken. Oh, dat zal hij heel lief vinden, Gijs. Ken jij ook een lieve opa? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Allemaal zwaaien. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Hoi Gijs! Hallo juf Roos! Het is weer een mooie nieuwe dag. Het is inderdaad een hele mooie speciale dag. Nou, inderdaad. Het is mooi weer, de zon schijnt, het is lekker warm buiten. Nee, dat bedoel ik niet. Nou, wat bedoel je dan? Nou, dat het vandaag een hele mooie dag is om iets leuks te doen. Maar we doen toch altijd leuke dingen in mijn molentje? Ik bedoel dat het vandaag een hele mooie, speciale dag is. Oh, jij bedoelt dat je mij gaat helpen vandaag? Nee, dat bedoel ik niet. Oh. Nee. Hm. Laat me zitten dan. Oh, nou ja, oké. Jongens, ik weet heus wel dat Gijs jarig is, hoor. Zullen we hem verrassen? Ik heb een heel goed idee. Let op. Gijs! Gijs! Ja, juf Roos. Kom je naar beneden? Nee, ik blijf even hier. Ah, kom nou, Gijs. Ik heb een verrassing voor je. Oké, kom maar aan. Verrassing! Gefeliciteerd met je verjaardag! Wow, wat een verrassing, juf Roos. Oh, ik dacht dat je mijn verjaardag echt vergeten was. Natuurlijk niet, Gijs. Wow! Wow, wat een mooie taart. Mm-hmm. Ja. En ik heb zelfs een eigen stoel, een versierde stoel. Ja, wacht. Ja, ik weet het, wacht. Kom. Gijs, wat ga je doen? Gijs. Kijk eens, juf Roos. Ik ben jarig! Wauw! Wat zie je er mooi uit! Er is er een jarig, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is Gijs. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de glorie. De vlaggen hangen uit.
bij een verjaardag hoort natuurlijk ook een cadeautje. Voor mij? Alsjeblieft, Gijs. Oh, wauw, mooi ingepakt, juffroos. Mm-hmm. Ballonnen. Wauw. Een echt, nou heb ik gewoon mijn eigen molen. Oeh. Juffroos, ik vond het echt een fantastische verjaardag. Wat was het een mooie dag, hè, Gijs? Mm-hmm. Willen jullie ook een keer iemand verrassen op zijn verjaardag? Zing het liedje dan nog eens mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Koud, zeg. Het heeft ook nog gesneeuwd buiten. Ik denk dat ik nog wat extra hout op het vuur ga leggen. Oh. Links, rechts, links, rechts, links, rechts. Remmen! Hey, Gijs. Weet je wat ik vandaag gedaan heb, juffroos? Nou, laat me eens even raden. Schaatsen misschien? Bingo! Oh man, het hele meer was helemaal veranderd in ijs. En toen begon het ook nog te sneeuwen. Gijs, pas op, straks val je. Oh, echt niet. En als ik val, hier, dan heb ik dit hele zachte kussentje. Oh, schaatsen is echt het leukste van de hele wereld. Ik ga morgen ga ik weer schaatsen. En overmorgen ook. En die dag daarna ook. Nou, ik weet niet of dat wel kan. Kijk, nu is het heel erg koud buiten, maar misschien is het morgen een stuk warmer en dan smelt alles weer. Echt waar? Ja. Ja, ik vind het heel erg jammer, maar dan is alles weer weg. De sneeuw ook. Ja, maar ik wou nog sneeuwpoppen maken. En sleeën. Ja, dan moet je naar de bergen. Daar is het meestal heel erg koud en daar ligt ook vaak zo'n dik pak sneeuw. Daar kun je de hele dag sleeën. Oh, en skiën van de piste. Heb je dat wel eens gedaan, Gijs, skiën? Nee, ik heb het nog nooit gedaan, nee. Is dat met van die stokken, met van die lange dingen? Mm-hmm. Dat is wel heel erg moeilijk, dus dat moet je dan eerst leren. En dan moet je ook veel oefenen, zodat je niet valt. Oefenen? Mm-hmm. Voor skiën op de piste? Ja. Ja! Ja, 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 ja! Gijs? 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 Wat ga je nou doen? Gijs! Oh, hè? Kijk eens, juffroos! Ik ben een echte skileraar geworden! Wauw! Een echte skileraar! Ja, juffroos! Een echte skileraar! En met het warme pak aan schieß ik van de piste. En dan leer ik alle kinderen hoe ze moeten skiën. En daarna vraag ik ze. Limonade! Wat leuk, skileraar Gijs. Ja, natuurlijk. Gaan jullie mee naar de piste? Kom. Welkom op de piste, juffroos! Kon je dat horen? Ja, dat kon ik zeker horen, skileraar Gijs. Dat heet een echo. Het is wel een beetje koud hierboven, zeg. Ja, dat is waar. Maar daarom heb ik ook 3 onderbroeken aan! En wacht maar tot we naar beneden gaan, juffroos. Dan wordt het pas erg bibberen. Bibberen? Daar ken ik nog wel een leuk liedje over. Zingen jullie mee?
Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Doe je jas aan, bibber, bibber, zet je muts op, bibber, bibber, doe je sjaal om, bibber, bibber, helm op en skis aan. Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Kom maar mee, Evroos! Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Op de piste, bibber, bibber, zal dat goed gaan, bibber, bibber, vallen, opstaan, bibber, bibber, en weer verder gaan. Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Ah, dat gaat echt super, juffrouw, super! Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Van de heuvel, bibber, bibber, scherpe bochtjes, bibber, bibber, rent tot stilstand, bibber, bibber, en weer verder gaan. Het is winter, bibber, bibber, en ik bibber, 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 want buiten is het koud. Van onder! Jawel! Oh, het was echt zo leuk, leuk, leuk. Om te skiën in de sneeuw, sneeuw, sneeuw. Ja, en Gijs? Vinden jullie het ook zo leuk om te spelen in de sneeuw? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hey, juf Roos. Hoe gaat het? Goed. Hoe gaat het met jou? Ja, wel goed. Oké. Okay. Heb je daar iets? Nee. Wat loop je dan gek? Ja, ja. Gijs, wat heb je daar? Niks. Gijs, laat nou even zien. Wat is dat? Oké. Poesje. Ja. Hey, hoe heet hij? Ja, dat weet ik ook niet, juffrouws. Ja, ik kwam hem tegen. Hij stond op de stoep, helemaal alleen, heel erg hard aan het miauwen was hij. Miauw, miauw, miauw. En ik dacht, oh, dat poesje die heeft beren trek. Toen heb ik hem meegenomen. En ik dacht, misschien heeft juffrouws wel brood of koekjes. Brood of koekjes? Ja. Nee, Gijs. Katjes eten geen brood of koekjes. Die drinken poezemelk. Melk? Oh, maar ik heb in mijn koelkast nog wel wat melk. Nee, Gijs, dat hoeft niet. Nee. Wist je dat alle dieren hun eigen eten hebben? Kippen eten graan, honden eten brokjes en kleine poesjes drinken water of speciale poezemelk. Oh, misschien hebben ze dat wel op de boerderij. Op de boerderij? Ja. Ja. Gijs, wat ga je doen? Gijs, wat gaat Gijs nou doen, poes? Kijk eens, juffrouws, ik ben een echte boer geworden. Wauw, een echte boer? Een echte boer, juffrouws. Ik woon op de boerderij en daar heb ik een heleboel dieren.
Ja, elke ochtend sta ik ontzettend vroeg op om voor al die beestjes te zorgen. Die zijn bij mij in goede hand. Dus ik zou zeggen, kom maar hier met het mooie beestje. Dan zorg ik er wel voor. Ja, dankjewel. Komt helemaal goed, hoor. Komt helemaal goed. Zo. Nou, wat zeg je ervan, boer Gijs? Zullen we dan maar naar de boerderij? Ja. En jullie? Gaan jullie mee? Ah, mooi, juffrouws. Ik wou net de dieren eten geven. Het is namelijk voedertijd. En ze zullen wel een ontiegelijke trek hebben. Oh, dat is leuk om te doen, boer Gijs. Oh, ik weet nog een heel leuk liedje over dieren. Zingen jullie mee? Poesje mouw, kom eens gauw. Ik heb lekkere melk voor jou. En voor mij rijst de brei. Oh, wat heerlijk smullen. Hondje blaf, waf, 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 blijf jij van mijn lekkers af. Deze koek is van mij en voor jou is er ook wat bij. Kipje tok, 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 kom eens in mijn kippenhok. Leg voor mij een lekker ei, oh wat heerlijk smullen wij. Oh, wat heerlijk smullen erbij. Echt mooi, hè, juffrouw, dat het poesje bij de boer kan blijven. Ja, hè, Gijs. Ja. Nu heeft hij een heel mooi huisje. Gaan jullie ook wel eens naar de boerderij? Zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. De bus gaat rijden. Tiri-ri-ri-ri-ri-ri-ri. Hallo? Hallo? Oeh. Gijs? Gijs, ben jij dat? Oeh. Vind je van mijn nieuwe auto, juffrouw? Ja, ik vind hem heel erg mooi, Gijs. Ja, kan ik echt super hard. Let op, hè, let op. Oh. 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 Oh, Gijs. Oh, Gijs, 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 Gijs. Oh. Ik leg er wel iets kouds op. Oh, Gijs toch. Oh, pas dan ook op. Oh, ik wil echt nooit meer mijn hoofd stoten, juffrouw. Nee, nou dan moet je beter opletten, Gijs. Ja. En op tijd bukken. Ja. Oh, soms hè, zou ik wel willen dat ik gewoon zo klein was dat ik gewoon onder de tafel pas. Ja. Het is toch mooi dat je gewoon onder de tafel past? Dat je gewoon zo klein bent, juffrouw. Dat ik zelfs in mijn nieuwe auto pas. Oh, dan ga ik echt super hard rijden naar de bos, naar de struiken en naar de paddenstoelen. En ik ben zelfs zo klein dat ik gewoon in de paddenstoelen kan wonen, juffrouw. Pas je op je hoofd, Gijs? Hey, ja, in de paddenstoelen wonen, dat ik zo... Ja! Auw! Gijs, pas op je hoofd! Gijs! Gijs, voorzichtig! Gijs, pas nou op! Wat ga je doen? Gijs! Kom nou!
Kijk eens, juffrouws. Ik ben een echte kabouter geworden. Wauw, Gijs. Een echte kabouter. Een echte kabouter, juffrouws. Ik draag een rode puntmuts. En ik woon in een paddenstoel. Rood met witte stippen. Zullen we dan maar eens kijken hoe het is om heel klein te zijn? Ja. Gaan jullie ook mee? Juffrouws! Hallo, juffrouws! Kijk eens, ik ben zo klein dat ik op een paddenstoel pas. Wauw, wat goed, kabouter Gijs. Ik ken nog wel een leuk liedje over een paddenstoel. Zingen jullie mee? Op een grote paddenstoel, rood met witte stippen, zat kabouter Spillebeen heen en weer te wippen. Krak, zei de paddenstoel met een diepe zucht. Allebei de beentjes, hoepla in de lucht. Maar kabouter Spillebeen ging toch door met wippen. Op de grote paddenstoel, rood met witte stippen. Daar kwam vader Langbaard aan en die zei toen luid: moet dat stoeltje ook kapot? Spillebeen, schei uit! Yes! Gewonnen! Willen jullie ook wel eens net zo klein zijn als Gijs? Zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer.